everybody. I have just seen a dog. I've put it on peaceful mode. Oh, you're gonna be mine. Hi, come on, mine now. He killed the sheep. Okay. You will be my little protector down here. If I hear the parrot. Okay, no, I didn't. Okay, hallo mensen. Ik heb de hond gedopt. En ja, vannacht gaan slapen. Dat ik lekker vast in morgen opstaan. Ons is weer op Afrikaanse Minecraft. Oké. Sorry voor de gerasseling in de background, in de achtergrond. Oké. Dat is mijn doggy. Oh, cute. Hallo. Oh, hier is nog een. Hallo. Jij is mijn. Het ik twee nou en ik breed met je als ik wil. Maar niet nou niet. Ja, ze was een beetje bezig geweest. Een beetje gemoeiening gedaan. Zoals jullie kan zien, daar het ik 8 kool. Ik kan niet wat de mensen het Afrikaans noemen. Maar anyway, daar het ik mijn kool. So ja, jullie kan nog zeggen, comments on. Oké. So ek het hier ook so 'n bietjie so gemaak om makliker hier op en af te kom. Nou, ek gaan nou tot daaronder maak, future. Nou nie. Maar ek bou maar normaalweg so, want dit is nou soos 'n pillar outcasting house DBS. Soos 'n huisie tipe ding. Ja.